Na jaren wachten lijkt er eindelijk een oplossing in zicht voor de vochtproblemen in Sluiskil. Dat werd tijd. Dat ze een keer iets gingen sturen en dat ook echt iets aan gedaan wordt. En verder in het nieuws vandaag. Omwonenden zijn overlast meer dan zat. En piloot denkt niet aan stoppen na zijn noodlanding. Goedenavond. Komend voorjaar verwacht de gemeente Terneuzen dat er een oplossing in zicht is voor de vochtproblemen in Sluiskil. Bewoners langs het kanaal hebben al jaren last van schimmel, stank en wateroverlast. In hun ogen veroorzaakt door de slechte staat van de damwanden langs het kanaal. De gedupeerden kunnen na jaren klagen nu eindelijk met de gemeente gaan praten over hun problemen. In dit huis in Sluiskil wonen Marian Simons en Ger Poorters. Goedemorgen. Hieronder kunt u ook al zien. Daar rechts bij langs die deur. Ze hebben al 2 jaar last van ernstige vochtproblemen. Inmiddels hebben ze meer dan 11.000 euro uitgegeven aan maatregelen. Heb je ook zeker een half jaar op betonnen vloer moeten zetten. De water liep gewoon hier de kamer ook in en alles. Dus een hele nieuwe vloer erin moeten leggen. Maar onder die vloer ook allemaal water natuurlijk, hè. Eind mei kwam de toenmalige minister van Infrastructuur en Waterstaat, Cora van Nieuwenhuizen, speciaal naar Sluiskil om polshoogte te nemen. Zij vond dat de betrokkenen om de tafel moesten gaan zitten. Nu in oktober stuurt de gemeente een brief waarin zo'n 700 mensen worden uitgenodigd om over hun problemen te praten. Dat werd tijd. Dat ze een keer iets gingen sturen en dat ook echt iets aan gedaan wordt. Dat zit helemaal rechts achter. Ja. Als ze erbij kunnen, dat weet ik ook niet. Ja, aangeschoven politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, wat zagen we nou eigenlijk op het laatst? Ja, dat was de kelderkast. Het is jammer dat het geen reuk-tv is, want het stonk er behoorlijk. Naar vocht dus. Ja. Nou ja, ik vind dat niet zo heel erg jammer, geloof ik. Even terug naar de problemen. In mei kwam dus de minister al praten over de problemen. Nu volgt er een brief. Daar zit toch wel gigantisch veel tijd tussen? Ja, dat zou je zeggen. Heel veel mensen vinden dat lang. Wie dat niet lang vindt, is de burgemeester van Terneuzen. Ik heb dezelfde avond al contact met haar gehad. Vervolgens voor de zomer met Rijkswaterstaat rond de tafel vanuit het idee we gaan het samen doen. Na de zomer nog een keer, we hebben een ministerswissel gehad. Dus voor je het weet is het dan eind september. En ik snap dat mensen dat misschien wat lang vinden. Maar ik vind echt dat we zoveel mogelijk tempo hebben gemaakt. En we gaan kijken of we met een paar maanden echt duidelijkheid kunnen creëren over wat zijn de oplossingen en hoe kunnen we die oplossingen met elkaar ook dichterbij brengen. Een paar maanden, dus in het voorjaar moet het wel zijn opgelost eigenlijk. In het voorjaar, dat heb ik echt afgesproken, ook met de vertegenwoordiger van de minister. Daar heeft hij ook echt persoonlijk commitment op afgegeven. En dat geeft mij vertrouwen. Ja, Marcel, er is dus een deadline, het voorjaar. Ja, voorjaar, dat is de deadline inderdaad. Kijk, al die problemen moeten eerst in kaart worden gebracht. Dat zal trouwens ook niet op al die 700 adressen precies hetzelfde zijn. Bij de een is het regenwater, bij de ander is het grondwater dat naar boven komt. Maar goed, in maart, april, dan moet duidelijk zijn wat het probleem is. En dan moet er ook echt iets gedaan gaan worden. Dan komen de maatregelen. Ja, wat moet ik me eigenlijk precies voorstellen bij die inventarisatie die nu opgestart wordt? Nou ja, mensen kunnen een formulier invullen, wat de klachten zijn. Ze kunnen een gesprek aan gaan vragen bij de gemeente. Daar kunnen ze hulp bij krijgen van de Stichting Wateroverlast Sluiskil. Die houden het allemaal nauwlettend in de gaten. En die houden ook een spreekuur. En dat is volgende week vrijdag en zaterdag in een kerk in Sluiskil. Marcel, dankjewel. Tijdens de anonieme inleveractie van wapens zijn bij de politie 70 wapens ingeleverd. Een week lang konden Zeeuwen hun wapens anoniem en straffeloos achterlaten in een kliko op het politiebureau. De actie was vooral gericht op het inleveren van messen, maar ook andere wapens werden ingeleverd, zoals een alarmpistool, handvuurwapen en een geweer. De politie is tevreden over de opbrengst en denkt nog na over een vervolg. Voor de tweede keer in een week tijd is de skatebaan in Zierikzee vernield met vuurwerk. De stichting Wat te Doen geeft iedere week skateles op de baan en heeft nu de handen vol aan het repareren ervan. Ik heb het al gemaakt, maar niet heel goed. Dus heb ik het weer gemaakt, maar dan iets steviger. Dus dan kan je het ook niet meer kapot trappen. Of je moet heel hard trappen, maar ik denk dat het niet meer gaat lukken. Dat is gewoon erg vervelend, weet je. Want wij willen de baan gebruiken waarvoor die bedoeld is. En nou ja... alle kinderen vinden het ook helemaal niet leuk dat er nu eigenlijk voor de tweede keer een gat is gemaakt. Maar goed, dat hebben we wel weer op deze manier opgelost. En denk dat we dat keer op keer moeten doen. Tot hier geen met camera's hangen. De stichting heeft al een oplossing voor het probleem bedacht.
Ja, weet je wat ze moeten gaan doen? Ze moeten gaan skateboarden. Dan kan je zoveel tijd in steken, dat is niet normaal. Dus ik zou zeggen, kom hier naartoe en ga lekker skaten. En dan ga je niet meer dingen slopen en zo. In de omgeving van Sluiskil is de politie gisteravond druk bezig geweest met een zoekactie naar één of meerdere verdachten. De verdachten vluchtten weg van een auto die na een achtervolging door de Belgische politie tegen de vangrail bij de Sluiskiltunnel tot stilstand kwam. Eén verdachte kon direct worden aangehouden. Van de andere verdachte ontbreekt nog ieder spoor. Waarom de auto werd achtervolgd is niet bekendgemaakt. Moet je zien wat een rommel. Dat is toch niet normaal? Overal troep, schimmel en zelfs een rattenplaag. De oude dienstwoningen bij de voormalige tramremise in Draaibrug verloederen. En daar zijn omwonenden allesbehalve blij mee. Ik vind het echt zo smerig. Ik moet zeggen dat ik hier gisteren pas voor het eerst ben geweest in dat huisje. En ik schrok me echt kapot. Hoe kan je het zo ver laten komen? Ik zou het gewoon heel fijn vinden dat er nu gewoon eindelijk eens echt iets gebeurt aan de situatie hier. Op een gegeven moment weet je gewoon niet meer van wat of je kan doen om duidelijk te maken dat er gewoon echt verandering nodig is. Er zijn wel plannen voor de gebouwen, laat de gemeente weten, maar daarover is nog niet heel veel duidelijk. En in de tussentijd heeft de gemeente de eigenaar gesommeerd de panden op te ruimen. Het was 2 weken geleden schrikken voor Ewout Henny toen de motor van zijn vliegtuig het begaf, terwijl hij over de Westerschelde vloog. De beelden van de noodlanding zagen er heftig uit en deden het ergste vermoeden. Maar de 77-jarige piloot kwam er zonder kleerscheuren vanaf. Maar datzelfde gold echter niet voor zijn vliegtuig. Op dat moment denk je, oh jee, wat gaat er gebeuren? Het was schitterend weer en Midden-Zeeland is net een leuk tochtje. Het is altijd een prachtig uitzicht over dat Zeeuwse landschap. En ik was een stukje langs de Zeeuws-Vlaamse kust gevlogen met de bedoeling om over te steken op een niet te breed punt. En midden boven de oversteek, op zo'n 1000 voet, dat is ongeveer 300 meter, viel mijn motor uit. In 1 keer stopte hij ermee. En dan heb je echt een schrikmoment van wat gebeurt er nou? De oever kon hij niet meer bereiken en er bleef 1 optie over, landen in het water. Er zitten enorm veel risico's aan en je weet gewoon dat kan echt slecht aflopen. Als ik met mijn hoofd ergens tegenaan kom, ik ben buiten Westen en ik zit onder water, ja, dan is het snel afgelopen. Hij besloot in de buurt van 2 boten te landen, zodat zij alarm konden slaan. Die zeilboot is meteen bijgedraaid om assistentie te verlenen. Ik ben over de kop gegaan en dat wist ik wel dat dat zou gaan gebeuren. En gelukkig is het een soort routine om je riemen los te maken. Gelukkig is het een open vliegtuig, dus dat is eigenlijk makkelijker gegaan dan ik gedacht had. Op dat moment ben je blij dat je boven bent, dat je drijft en dat je een schip ziet wat op je afkomt. Een boot van Rijkswaterstaat was snel ter plaatse en redde hem. En een van de mensen die van Rijkswaterstaat is in zo'n waterpak naar beneden gegaan en heeft me geholpen verder om binnen te komen, zodat ik veilig aan boord van het schip kwam. Geweldige mensen. Zijn vliegtuig werd naar de haven van Hansweert gesleept. Het zoute water heeft het toestel geen goed gedaan. Erin vliegen zal Henny niet meer. Dat doet je vreselijk veel pijn. Dat is Ik kijk er met pijn op terug, vooral van mijn vliegtuig. Maar het gekke is dat ik ook met een beetje tevredenheid kan terugkijken. Want ik kan alleen maar die pijn op mijn vliegtuig hebben omdat ik er nog ben. Bang om te vliegen is hij niet geworden. Het kopje koffie dat hij op Midden-Zeeland wilde gaan drinken, gaat hij zeker nog halen. Helemaal klaar voor. Zo. Het was net een herfsttafel vandaag, maar dan met een verzameling weertypen. Het was gevoelsmatig koud, met wolken, zon en hier en daar een buitje, met een toch best nog wel krachtige wind. Morgen blijft het fris met maximaal 13 graden, maar met minder wind. En op een paar buitjes in de ochtend na wordt het een zonnig weekend. En tot zover Zeeland Nu van vandaag. Later vanavond kunt u nog kijken naar onze serie over de laatste getuigen van de Tweede Wereldoorlog. En voor nu wens ik u nog een fijne avond, een goed weekend en tot morgen.